Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers, ik hoef ik niet te vertellen waar ik ben, want Diana staat al neven mij. Nee, ik heb de kerstman op de televisie gezien, dus ik ben nu hier om een kerstboom te kopen voor Annie. Voor Annie? Ja. Oh, Ja, Diana, hier is een heel hoop te doen vandaag. Je hebt goed gekapt, zeg. ja, heel veel gekapt hoor. Boah, ja. Voor me geen werk. Ja. En nog allemaal kijken welke is net en welke vergneed net. Hè. Want ja, dat is ook nog eens zo gaat. Ja, want de Ja. kerstboom eerder Ja. niet zet speciaal wensen. En Ja. werden ze zo ook gesnoeid of wie heet dat nou eigenlijk? Ja, die werden natuurlijk gesnoeid ook. Ja. Die werden ook echt speciaal gesnoeid voor als kerstboom. En dan, ja, het is toch een aantal jaar wat we erover moeten doen voor die zo te krijgen. Ja, en de ene is gaat voller, de andere gaat minder vol, de ene gaat dikker, de andere gaat dunner, de ene gaat kleiner, de ene gaat groter. Dus voor ieder... Ja, net wie de minste. Ik zie nog de hupster hier ook staan van Madurodam. Ja, inderdaad. Voor op een balkonnetje of gewoon voor iemand die denkt van nou, ik wil toch een klein kerstboomje. En ik wil me dat er nou weer terug in de tuin planten. Dus er zijn ook inderdaad verschillende mogelijkheden. En die hebben we hier uitgestald nu. Dus, Oh, die kunnen ze dan nog gewoon weer als de kerst voorbij is, kun ik ze uit de pot halen en in de tuin planten. ja, met levende kerstballen erin, dus, die kegels. Oh ja, is het, ja, ik zie het, ja. Ja, voor een klein tafeltje te Passen in zetten. ieder geval de ballen uit. Of kunnen ze die erbij hangen? Die kunt ze erbij hangen, ja. Zo van die winkels, die chique winkels en die minder chique winkels. Ja, maar Ja. een stukje natuur is ook zo. Kijk me maar eens aan. Ja, allerlei kleuren. Kijk, Cooper weer aan het snuffelen is. Maar dat is toch geen kerstboom nog in de midden daarvan? Nee, dat is een vieg. Is dat een vie? Dat is een viegeboom. Maar er zijn inderdaad ook mensen die vinden het mooi natuurlijk om een takkenstel te zetten. Gewoon een kale boom. En door, ja, dat is een beetje artistieker, maar dat kan natuurlijk ook. Het is Oh, geen... dus zitten die dan in de kamer neer? Ja, dat is een... Ja. Sneeuwhout wat je broek kan weeren is ook een optie. Platanen wat als daakvorm gesneud zijn geworden, waar je ook natuurlijk heel veel takken voor liggen. En die kan ze ook gebruiken voor aan te kleien. Ja, dat is mooi. Oh, de kerst werd steeds creatiever, zeg. Ja. Ja, meestal eigenlijk nou, het eerste weekend na de Sinterklaas, dan komen de meeste lui voor een kerstboom, toch nog. Gelukkig is die traditie wel nog, dat ze toch eerst Sinterklaas laten gaan en dan pas voor de boom komen. Maar er zijn er natuurlijk ook wat voor de Sinterklaas al geweest. Ja, dat wil ik zeggen, want het duurt steeds meer dat het allemaal Ja. steeds vroeger begint. Ja, Maar ik geloof niet dat Sinterklaas weggaat. nee, ik hoop het ook niet. Ik hoop het ook niet. Nee. Ik zit nu ook pas Ja. de kerstboom. Ja. Ik vind de helemaal de eerste trucs in naar Spanje toe. En dan kan de boom komen te staan. Dan begint het volgende feest. Ja, zeker. Maar goed, de kerstman wordt ook al hier, dus... Ja, is er al hier geweest? Ja, is al hier geweest. Oh, ja, zo. Ja. Heb je de groeten van mij Ja, gedaan? ik heb die goed, ik heb hem de groeten gedaan. Kijk. Dan. Oh. Nou, ja zeg! Ik ben op zoek naar een schone kerstboom. Ja. Wat steed dus nog te wachten? Ik zou zeggen, ik zoek me een fijne boom uit voor Annie. Voor belang genoeg gekald erover. Ja, klein. Even kijken. Ja, ik vond dit is wel een fine, smale, maar mooi. Kijk, dit past. Dit past, zussen. Het wien is zo groot als ik, een beetje groter. Dus dan kan ik ook nog een beetje groeien. Ja, dan moet ze het in hangen hoor. Kijk, een mooie boom, daar moet ze ook een mooie grij in hangen. Dat is een leuk. Chique boom, Ja, zeg. chic klein, dat is eigenlijk een fijn klein boomje. Dus Ja, achter de wat is dit voor een boom? Een Noordman. En dan nog, oh ja, daar staat dat ook. Nogman medium. Noordman, ja, medium. Dat is een medium muitje. Oh ja, dat wordt heel vaak goed gelachen, maar wat is het voordeel van de Nogman? Ja, het voordeel is gewoon, die blijft natuurlijk heel lang zien naalje vasthouden. Ik zou ze wel in de standaard een beetje vocht onderin, dan gaat water. En ja, ze zijn gewoon heel fijn. Ik kreeg er zelf geen uitslag van. Nu heb ik hijsen aan, omdat het natuurlijk met dat pakken. Ja. Maar als ze aan een kleine bus, ik kreeg hier geen uitslag van. De Morica, eigenlijk de oude klassieke dan, ja, er zijn jullie die hebben er last van en die stijken ook heel erg. Dat hebben deze niet. Ja, het is gewoon, ja, ik vind het gewoon de mooiste kerstboomsoort. Dus, En dan moet er nog een krip komen en dan is het klaar. ja. Ik maak zo'n gans spel met een viever, alles erbij. Ja. Ja, echt. Ja.
Dus dat is gewoon, ja, 20 jaar geleden. Nu heb ik zonne. Nu heb je zon en een nap. Nee, geen nepper. Nee. Ik heb mijn kleindochter, ik heb naar mij toe met die klein kindje, 2 kindjes en dan Ja? ik heb hem met een buikje brengen. Ja, we wonen ook heel klein, dus ik woon meer in Madurodam. Het was niet alleen maar een kerst bij mij, Diana, vandaag. Kom maar eens kijken. Ik ga eens even kijken. Kom. Oeh, Diana is al bezig. Diana is bezig met de minste helpen. Heb je een kerstboom gekocht? Of, Ja. Ja, en met deze tijd moet je toch een beetje gezelligheid in huis halen. En buiten, hè? En buiten. Buiten, vooral buiten, ja. Ja, Dus deze komt buiten te staan. Ja. Dat is een goed plan. ja, Sowieso. ja. Wat lichtjes erin en ja, kijken we dennenappels of zo ertussendoor. Kijk, dus het... Ja, feestje. ja, en 1 kleur ballen. Ik denk dat het goud wordt. Oei! Ja, ik denk het wel. Ja, die gaat wel passen. Ja, gaat lukken? Ja, dat gaat lukken. Oké. Nou, Ja, je kunt er nog bij. Ja, daarnaast? Ga ik daar wel zitten, ja. Wonen jullie in de buurt hier? Nou, hij woont in Odiliënberg. Oh, dat is vlakbij. Ja, Vlakbij. ja. Kijk, ik zou zeggen, een gezonde en mooie kerst. Dank u wel, eens gelijk. Goed, hè? Het zal wel lukken, denk ik. Oh, dat is een heel goed boom, Diana. Hoe gaan die her? Dus die gaan, ja, hoe gaan die her? Naar huis. Ja, boven de rivieren in ieder geval. Ja, ja, daar werden ze ook geplant. En ja, nou ja, goed, we kweken natuurlijk heel veel boom. En natuurlijk ook heel veel verschillende soorten, verschillende dikte. En ja, er zijn gemeentes, er zijn kwekerijen en dergelijke. Ja, die komen natuurlijk ook bij ons de boom uitzoeken. Het is niet alleen de particulier, het is natuurlijk ook de hovenier en de kweker. Duidt ik dat niet een beetje pijn dat zo, als ze die bomen hier zien groeien en nu gaan ze allemaal weg? Ja. Zit dat net kinder of Ja, niet? het zijn nog net kinderen. Daarom af en toe, hè, als ik aan het wandelen ben, dan wandelen ze door de kwekkerie met Cooper. En dan, ja, dan zuisten ze. En ja, in die 22 jaar dat ik nu hier ben, hebben ze natuurlijk, ja, goed het feit dat ik geholpen heb met sommige bomen, ja, te poten, te stekken, te snoeien. En nu zuisten ze gewoon. Dus ja. Ja, dat is toch een stukje van zichzelf wat weggeeft. Ja, Het duidt ik van de ene kant goed ja. en van de andere kant denk je, oh ja. Oh ja, goed, ze kregen een nieuwe bestemming. Ja, ja. En ik vind het alleen maar goed dat steeds meer jullie ook tot de conclusie komen van we moeten het meer gaan aanpoten om toch alles gaat groener te houden. Stoeptegel, er het plantje erin. Dat is eigenlijk. Ja, want het is eigenlijk heel ja. veel gries. Tenminste, bij heel veel nieuwhoezers in ik dat. Dus allemaal, ja, hoe goed hebben ze zo'n ijzerbek zitten moeten staan waar 3 dingen in staan en dat is het dan. Hè. Ja, klopt. En nu, ja, jullie werden toch steeds meer bewuster van we moeten gaan poten. En dan hebben ze er plezier van. Dus ja. Ja, dat is punt 2. Dat is er plezier van hebben. Mensen moeten zich daar weer eens een beetje meer tijd voor doen. Want het is niet zo dat ze alleen maar afspraken in die leven moeten maken. Maar zo eens een beetje in de tuin, dat is ook genieten. Hè. Natuurlijk. En vooral als het in eigen tuin is. Dus, En dat neem ik aan, dat ze ook allemaal niet meer zo van stress zijn. Meer en meer groen. Niet zo van stress. Ja, Klopt toch, hè? ja, dat is. En een boom geeft die energie. Als je de boom goed verzorgt, en dan geeft er die ook datgene terug hoe je van kan genieten. Dus ja. Nou, een mooiere aansluiter kunnen we niet vinden, zeg. Hoe meer groen, hoe minder stress. Ja. Hoe meer groen, hoe minder stress. Dat is zoals les die we u metgeven voor de kerst. Ja, zeker. Ik zal zeggen, zwaai, zwaai, bye bye, bedankt voor het kijken. Blijf gezond. En ja, En een buimpje nodig of een kerstbuimpje, even naar Diana. ja, dank. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.